Het is vandaag zondag 7 maart. Vastelovend is al lang afgelopen. Ik had gedacht die op te gaan en zit er gaat te slaan op vastelovensdansen. Nee, heerlijk. De vastelovend duurt voor de Zitterdenaren veel langer eerlijk gezegd. Want na de vastelovend zondag als de wagens en groepen en zitters hebben getrokken, dan trekken ze door Limburg. Ze komen naar andere Remeun, in Kerkrade, maar ook in Gelekerk, in Heinsberg. En natuurlijk in deze fase van het jaar komen ze in Beltje. En nu gaan ze dus naar Maasmechelen, maar de volgende week gaan ze naar Hasselt. Ze zijn in Stockholm geweest. Ze trekken lekker rond en voor de lui hier zit er 400 extra naar vastelovend. Als ik op te gaan zeg ik ook gelijk Nico Jesse, dat is de PR hè? Ja, natuurlijk. Ik niet alleen, dat zijn er wel... honderden lui die hier voor de vastelovend werken. Alleen, ik ben iemand van de organisatie, maar er zijn er zoveel die metwerken aan de Zittische vastelovend. Nu zijn die wagens allemaal klaar hè? Die werden straks natuurlijk weer afgebroken. Wie veel lui zijn er nu met de vastelovend bezig geweest? Nou, ik denk dat 250 man hier in de optocht al, maar in de totaliteit in de optocht van ons trekken zo'n 3200 lui met. En vergeet niet alleen hier werden wagens geboet, maar zit er dus ook één groot atelier waar de kleier werden gemaakt voor vastelovend. Een heerlijk samenspel van de Zittische bevolking. We gaan eens kijken wie de groepen doen in België. Wat denkt ze er zelf van? Ja, de groepen niet alleen, ook de wagens. Maar de wagens hebben ook groepen. Er zijn meer dan 300 zitters er, want er gaat dan nog een harmonie met. Er gaan 6 wagens mee doet zitteren. En zo, ja, een kleine volksverhuizing naar de vastelovend door Limburg. Door Duitsland, gedeeltelijk hier de grensstreek uiteraard en België. Is toch fantastisch om vastelovend, na de vastelovend vieren. En de vaste is ook een beetje vastelovendtijd. En dan komt de pauze en dan zijn we heel even rustig tot de 11e van de 11e. En dan begint het speel weer. Jaar geleden zijn we eigenlijk ontstaan op de buurt Limburgterveld, of Limburgerstraat. En van daaruit hebben we weer inderdaad een buurtvereniging opgericht, waar vastelovend één onderdeel van is. Is vastelovend een groot onderdeel? Ja, zeker qua activiteit, omdat we daar met heel veel lui aan werken. Elk jaar, 12 jaar lang intussen, is de grootste activiteit die we binnen onze buurt organiseren. En nu is het zo, je zit met een flinke groep, je zit de klaar maken voor de optocht van Maasmechelen straks. Met hoeveel man doe je met? We hebben in de optocht een zitter met 64 man metgedaan en we gaan straks met een bus rond 1:15 hier weg met 50 mensen. Nu is Zitter is een stad, rondom de Grote Kerk is ook echt een stadsweek hè? Ja. Wie krijgen die lui toch nog zo gek om bij de buurtvereniging te komen? Nou, het is natuurlijk de start met een aantal lui. En het is gewoon van mond-op-mond reclame, goed organiseren. En vooral wat heel belangrijk in onze buurt is, dat weer gaat organiseren waar jong en oud zich bij betrokken voelt. Dus niet echt heel bewust, ook voor kinderen. Ze gewoon wel eens als buurtvereniging met de kleine kinderen zwemmen, fietstocht. Dus echt hele activiteiten die we heel bewust rond het gezin organiseren. Ja. En vandaar hoe het Suze ook elke keer die aan was. En de Suze ook hier, als ze achter zich kijkt, Suze eigenlijk ook jong en oud bijeen zitten. Je hebt een grote groep, kleurrijk geel, een grote wagen en de ereprijs gewoon zit er. Ja, het is inderdaad zo dat het is eigenlijk onze 11e wagen. Voor het boeren 12 jaar wagens, maar 1 keer is in verband met de Golfoorlog. Spektakelen zit er niet doorgegangen. Dus toen is het dus niet getrokken. En onze 11e wagen horen bijzonder veel cassette aangeven. En het is dus inderdaad is toch een eigen boeteverwachting zelfs van ons. Een enorme wagen geworden met enorme technieken op. Maar dat is misschien straks wel in de optocht. Wie nog gaat je deze wagen afbreken? Nou, er staan wat technieken op, compressors, hydrauliek, er zit een hydrauliekpomp op en dat willen we toch zo snel mogelijk eraf halen, voordat daar dingen fout gaan. Dus we denken eind maart, begin april. En dan begint gewoon wel werkelijk in de volgende? Nou, dat is rond september over de ideeënvergadering. In oktober beginnen we langzaam met het uitwerken van de wagen. En dan moeten we zo half november beginnen we echt met het doen.
zelf ben ik de voorzitter van het ganzaakje. Dus ik heb eigenlijk meer een soort enthousiasmerende rol, zeg maar. Ja. Dus zorgen dat gewoon ieder jaar alles weer op de rails komt, alles geregeld wordt, dat er weer een idee komt, dat er wat extra's gemaakt kan worden, dat iedereen weer aan de slag gaat. Je bent ook technisch ingesteld? Ja, ik maak echt dan ook een ontwerpen van de wagen, bloedtekeningen. Er moeten natuurlijk ook materialen tekeningen voor werken maken en ze moeten hier gaan kopen in november. En dat is ook allemaal redelijk voorbereidend werk wat er moet gebeuren, dat moet een beetje precies gebeuren. Ja. Ik kan ook de guy maar één kroet geven, dus dat kunnen we nog alleen langer bekijken, ja. De wagen hebben we vandaag gezien op dat staat het voor? We hebben een wagen gemaakt, dat stelt eigenlijk een grote tropische pruipenvet stelt dat voor boeren. Ja, meestal zitten er maar grote figuren. We hebben dit jaar een schat ganzangersjes gemaakt, waar veel huur kosten. En ja, dat is eigenlijk ook min of meer de reden waarom dat momenteel hier nu in Maasmechelen zijn. Dat is een wagen waar veel jullie op kennen, dus waar groepen vanuit het Belgisch met alvast voeten natuurlijk ook erg veel jullie op kwijt kennen.
Ja, dit is een schat kanshangers. We hebben eigenlijk als motto gekozen Villa Riba. Dat is een fantasiepleitje. Over de Braziliaanse. Nee, Villa Bacco toch, hè? Dat was Villa Bacco, ja. In Sittard hebben ze natuurlijk immer de rivaliteit met Geleen. En we hebben dat in Sittard op een ludieke manier proberen uit te beelden. Dus achter de wagen over een gans gelijk herken, dat was de wagen van Villa Bacco. En die waren ook in Speulen, die waren nog niet verder, die kosten nog niet voor feesten. En in Villa Riba daar waren natuurlijk alles drop en dran met de danseressen en de muziek. En we hebben dat met een kleurrijke samba-groep, dat hebben we dus zelf ook gemaakt de afgelopen morgen. We hebben dat zeg maar voorgegeven. Heb je al een dansles gevolgd? Klopt dat? We hebben inderdaad, we hebben een groep voor de wagen. En de mooie schoenen komen in de groep. Het past zich niet natuurlijk. Er is nadenken over zijn idee. En dan zeggen ze, we hebben de wagen, er komen zoveel mannen op. Dan hebben we nog een man of 20, 24 over. Die moeten voor de wagen, de moest gaat gemaakt worden. En wat gaan we doen? En op een gegeven moment wordt dan gekald voor danspassen. Zelf danspassen leren en zo. Leek toch allemaal lastiger te zijn. En dat hebben we dus via. Je hebt connecties, komt ze dan nergens in en dan school en zit er, komt ze dan terecht. We zijn op een gegeven moment gewoon spontaan zachten. Nou, als je inderdaad dit idee hebt, vind je het zo leuk, dan sponsoren we een ganse middag dansles. Nou, dus zijn we met 30 man zijn we dan in de ganse middag geweest. En dat hebben we dus inderdaad ook passen geleerd. Gewoon passen die ze kunnen maken onder het lopen in een optocht. Counterpassen, als we stilstaan, dus als de optocht stilstaat, dan kosten we eigenlijk alle kant kosten we dan maar op. Nou, dat hebben we nog 2 keer daarna gerepeteren. En dat heeft hartstikke goed gegaan met een optocht. En dan hoor je ook achteraf van, het was geweldig, het was dynamisch wie je aankomt. En de wedstrijd is goed hebben gedaan. Is dat in Sittard ook gewaardeerd in de optocht? Heb je een prijs gewonnen? We hebben in Sittard de tweede prijs gewonnen. En dat is bij de grote categorie wagens. En dat is op zich een prijs waar we heel content mee zijn. Als ze in Sittard natuurlijk van de prijs gaan boeien, dan moest ze op zich qua wagenmachine gaat meer uit de kast halen als we dit jaar zelf geboet hebben. Maar dat zei ook niet alles, want we hebben nog wel eens wagens geboet die veel groter waren en ook veel duurder waren, met veel grotere mechanieken en grote figuren. En dan hadden ze de nerenprijs wat in Sittard dan om te doen is, hadden ze hem ook niet. Dus al met al zijn we heel content met de prijs hebben kunnen maken. Nu is het zo, de vastelavond is al lang voorbij. Tenminste, ik heb alles alweer netjes in de kist gedaan en op de zomer gezet. Geert moet nog eens uitpakken vandaag, wie is dat? Ja, ik begin meestal immer met Sinterklaas. Ja, dan moet ik alles al uithalen. Dat heeft ook te maken met zittingen, voorbereidingen en zo. En dan gaat volgende week alles bij ons weer de zomer op. Ja, ik moet immer wachten bis dat we de laatste uur hebben gehad. En het ligt een beetje eraan of we daar met een groep nog gaan. Maar kost je het bijvoorbeeld veel muntje om die mensen nog een keer te motiveren om nog een keer uit te pakken? Nou, op zich niet. Dat valt reuze met. Het is meestal zijn we het pas maandag zijn we erg blij dat al het werk weer achter de rug is. Dan krijg iedereen weer meer tijd voor de normale dagelijkse bezigheden, zeg maar. Want dat wordt de laatste 2-3 weken voor de optocht allemaal op zich gezet. Voor de wagen en de groep. Ja goed, we zitten nu een week of 3 na de optocht in Sittard. Iedereen heeft alles toestoten weer een beetje naar orde. En dan is het best leuk om nog eens een keer zo'n extra dag eraan vast te knopen. Ja, en we hebben eigenlijk ook binnen een half week over 30 man weer bijeen. Dus dat geeft in principe toch wel aan dat we ons erg leef en dat erg veel nu toch wel echt wel zin hebben om er nog een leuke dag van te maken.
die stemming is goed. Is de sfeer nou toch? Ja, dat is goed, ja. Nu zit ik aan het matteren, omdat het, ja, het eigenlijk niet, iedereen zit een beetje ingekocht in de jas. We proberen dat een beetje goed te halen, hè. En we doen de Belgen met die achter. Ja, ze hebben het wel goed geprobeerd, maar we hebben nog geen straat in, we gaan het best bijzonder normaal te krijgen. Wat is er bijna afgelopen of niet? Wat niet? Is bijna afgelopen of niet? Nou ja, we hebben nog een kilometer moeten gaan, hoor. Ik weet dat we nog, nou, ik zit nog eens 6 kilometer moeten gaan. Dat is wel telefoonleiding, hè? Ja, dat is wel een groot verschil. We hebben lang moeten wachten, maar ja, ik heb hem nog koud. Oké, heel veel succes. Oké, amuseer ik, hè? Hoi.